Àrd-Sgoil. They hired Gianna to have no Riaghailtean COVID on. Cumail fisagan. In Cumshin Sula. Tatcha really smidgen hired though. Cumail fisagan. Stochan Riaghailtean. Riaghailtean COVID shoch doinioch. En niemol lagen, ik lannig na borst, hij dieroch grem. En kwam het de hoorstach en jij dat jullie kan aan Riaghailtean COVID. Hashin die nog oorwaarbezocht. Die hij FilmG, hij maakt Kevin kosher. Stoch gereed dieroch gemeintje na haun. Is misschien de John of Ashton kunnen teachen en Femi is nooit een Femi je kan aan Riaghailtean. En wel volmaken. Ha. En valt de shit. Oh, weer haun. Verschil mag voor mijn scorch. Macro? Hallo. Ga pitch staken in de volgende. Ciao. Oh, gaan jou schön mischen? Ha. En wel eens een keer spreken. Gaan jou. Gaan jou schön maken joh. Femi mische brien wie smien shaw. Ha mische weer kleintje nach ro use again den Riaghailtean COVID. En wel shaw feeding. Am ik leed dich aha. Ach, en jou meer picture que son a jemes meer lent in Riaghailtean. Well, ha told den je eerste een jelan shaw, agus ha het aan kunad more maskapes en galar shaw. Wie zo dullig. Ga ook kale hier samen door ook kutrog wie schön. Hey mama ha. En kan je scheifje zule de ven vast en niet in schön. Tommy.